Pierre van Dam, jongen, je staat er stralend bij hier in Oostenrijk, hè? Ja, ik vind het geweldig. Met al die jongens onder elkaar. Ivo Franklin, Peter Beense, Sidney Bisschop. Al die jongens erbij. Ja, dit is uniek dat je dat mag meemaken. Ik kan aardig skiën. En alleen vanochtend ik ging met mijn vrouw eigenlijk de verkeerde piste af. Dus er was een klein beetje paniek in de tent. Maar we hebben ons er weer doorheen geslagen. En als je dan dit weer meemaakt, ben je het zo weer vergeten. Hey, en bingo spelen, dat schijnt ook iets nieuws te zijn van je, hè? Ja, dat was leuk. Vanochtend in het restaurant samen met Peter Beense. Peter draaide, ik mocht een beetje aan elkaar praten. Hilarisch met de mensen uit Geleen, uit Sittard. En alle talen en alles kwamen er doorheen. De accenten. Ja, geweldig jongen. En dat, ja, super. Over werk gesproken, je hebt ook hiernaast ook nog een gewone baan, hè? Ja, dit heb ik altijd gehouden. En dat heb ik eigenlijk vanaf de tijd met Koos. Vroeger deed ik met Koos de verbouwingen en met mijn vader. Mijn vader overleed. Nou, Koos kreeg jammer genoeg het ongeluk. Maar ja, ik ben altijd blijven doen en nu doe ik het met mijn zoon. Ik vind het leuk, de afleiding. En dat houdt je een beetje tussen de normale mensen. Hè. Je weet het zelf, het is een moeilijk vak. Heel veel mensen zijn gaan zingen. Iedereen weet precies hoe het moet. Dan denk ik, nou, laat mij maar zo een beetje doorschommelen en dan komt het allemaal wel goed. Dus eigenlijk is Pierre van Dam de zingende timmerman. Ja, ik kan een huis bouwen van de grond tot de nok. En dat vind ik leuk. Dat is lekker de afleiding. En dan ben ik ook niet zo aan het piekeren. Ik ben een denker. En dat moet ik ook wel eens afleren en dan houdt dit me heel goed staande.